mi yo go femini. Ha! Mi taka frukuman tenga na waste. Me that you know spy you.
negatieve energie, doe je mee. Als je geen waaier hebt, gebruik je je hand. Alla ogri, negativiteit, tiki fusma, papoei futrasma, pija ik de visatisma, tide na tide, alle negatieve energie, maar vandaag 100% eruit. Dan wordt dat je zet je hand omhoog, of je waaier, wat je ook hebt, en ik let echt op je meedoen, want het is wat aan het doen mee. En zorg dat je dat op een chip pita in die hand. Dus als je weet dat je positief bent, je hebt een positieve vibe, zet je hand omhoog, dan ga je ons helpen om alle negatieve energie vandaag eruit weg te waaien. We alle horen